Lees. Ik rook. Hij rookt. Ik kook. Hij kookt. Ik wijs. Hij wijst. Ik koop. Hij koopt. Ik kijk. Hij kijkt. Ik zit. Hij zit. Ik zoek. Hij zoekt. Ik neem. Hij neemt. Ik lees. Hij leest. Ik lig. Hij ligt. Ik geef. Hij geeft. Ik kom. Hij komt. Ik ben Lien. Zij is Fatma. Ik knip. Hij knipt. Ik schrijf. Hij schrijft. Ik ga. Hij gaat. Ik drink. Hij drinkt. Ik wijs. Hij wijst.